De Alford slotantenne is de antenne die bovenaan staat bij P6 ATS. Die op 23 centimeter een horizontaal gepolariseerde rondstraler is. En opgebouwd is uit een koperen buis. En daaroverheen is een PVC-buis geplaatst, zodat je eigenlijk niet iets anders ziet dan deze PVC-buis, waar een stukje koper onderuit komt, die in klemmen gaat met kunststof hoekstukken. En dat geheel is op de mast geklemd. Voor de 13 centimeter band is ook een Alford slotantenne gemaakt. En ook daar kan je zien dat die geheel in PVC verpakt is, met een oude antenneklem. En onderaan zit de N-connector waar de kabel op kan worden aangesloten. Bij een gewone slotantenne is het feitelijk een metalen plaat waar je een sleuf in maakt. En in dit geval is een verticale sleuf gemaakt. En daarmee krijg je horizontale polarisatie. En net als bij een dipool, die je dus niet in een plaat maakt, maar gewoon van bijvoorbeeld draad of buis, is die ook een halve golflengte bij elkaar. Dit is een gewone slotantenne. Zou je die vervolgens oprollen, dan krijg je dus dit exemplaar. En dat is een gewone slotantenne. Maak je echter de sleuf niet een halve golflengte groot, maar een golflengte hierbovenop en een golflengte hieronder, dus eigenlijk 2 golflengten groot, dan is het een Alford slotantenne. Waar de naam vandaan komt, ik heb geen idee. Levert wel wat versterking op, maar levert ook een andere aanpassing op. Want zoals het hier is getekend met een halve golf slotantenne, of die dan inderdaad rechthoekig is of ronde uitvoering. Hier is de impedantie 50 ohm, maar bij een Alford slotantenne, waarbij de slot, dus de sleuf, veel groter is de impedantie 200 ohm. En dat moet aangepast worden om de coaxkabel hierop aan te kunnen sluiten. Dus afhankelijk van de golflengte moet dus de lengte van de sleuf worden bepaald. Voor de 23 cm band is die lengte 509 mm, dus dik 50 cm. Gaan we voor ATV gebruiken, dan kom je op 24 cm uit. Maar dan moet de sleuflengte iets van millimetertje groter worden. Niet echt heel schokkend. Dan zien we wel dat de diameter van die buis een relatie heeft met de sleufbreedte. Hoe dunner de buis, hoe dunner ook de sleuf moet zijn. Ik had zelf een buis die duidelijk dikker was. Dus ik heb hem gewoon in de gehele lengte doorgezaagd. Met een decoupeerzaag waar ik een mesje van heb ingekort. En toen heb ik hem gegloeid. Dat betekent dat je het koper zacht maakt. Je verwarmt hem flink met een brander. En daarna koel je hem plotseling af. En dan kan je hem vervormen tot deze diameter met die sleufbreedte. En dan is het aan jezelf welke je kiest. Ik vind een sleufbreedte van 4 mm wel erg kritisch. Dus dit is natuurlijk toch wel even iets minder kritisch, wat grover. Voor het exemplaar van de 13 cm band gelden andere maten. En die is gebouwd van een 22 mm standaard waterleidingpijp, ook van koper, op dezelfde manier. In de lengte doorgezaagd, in dit geval met een handzaagje. En is een vrij smalle sleuf overgebleven. En het aardige is dat de pijp dan weer past in die 22 mm pijp. Dit is bijvoorbeeld de 13 cm Alford slotantenne. Waarbij het duidelijk is dat je gewoon dit weer dicht moet maken en dit weer dicht moet maken. Dus eigenlijk is het echt niet meer dan een sleuf in een koperen buis. En bij de 23/24 cm uitvoering loopt hij dus gewoon door. En bij deze uitvoering past hij in de 22 mm buis, dus de 13 cm versie. Kijken we dan naar bijvoorbeeld de aanpassing, dan zal je dus op de betreffende punten in het midden een stukje coaxkabel moeten nemen. Ik heb daarvoor kabel genomen met een folie buitenmantel. En de kern verbind je met één kant van de folie
en de andere kant van de folie dus niet. En 2 stripjes die niet te lang zijn en die heb ik gewoon rechtstreeks aan het midden van de slot gesoldeerd. Dat zijn deze punten dus waar dat op gesoldeerd wordt. De lengte is natuurlijk wel bepalend voor de frequentie waarop die werkt. En voor de 23/24 centimeter uitvoering is die 58 mm, dus 5,8 centimeter. En voor de 13 centimeter band is die 26 mm, dus 2,6 centimeter. En de kabel die kan dus aan de onderkant op de juiste lengte gemaakt worden en met een connector aan de buis gezet worden. Het stralingsdiagram is bijna rond met een voorkeursrichting in de richting van de slot, dus de sleuf. Dat is niet meer goed te zien als de PVC-buis eroverheen is geplaatst, die trouwens ook goed waterdicht afgewerkt moet worden. En als kleine aanvulling heb ik nog, ik merkte dat de SWR, de staande golfverhouding, niet helemaal goed was. Dus toen heb ik daar een heel klein koper stripje op de buitenkant van die PVC-buis geplakt. En dan kan je door die wat te draaien, de buis te draaien, kan je dus de SWR prima krijgen. De versterking is niet geweldig. Die is pak een beet 0 tot 3 dB. We hebben ook nog gekeken of speciaal voor de 13 centimeter uitvoering, of het aan de zijkant monteren aan de mast, of dat een probleem opleverde in het stralingsdiagram. En dat blijkt eigenlijk niet het geval te zijn. Dus die zijarm was verder prima. Maar dit was wat de Alford slotantenne betreft. Wil je de vervolgperikelen van de antennes volgen? Abonneer je dan op dit kanaal en een duimpje is ook altijd leuk. Heb je vragen? Laat het even weten.